Ja, beste kijkers van TV11, ik sta hier op het Dr. Lurryplein 2019. Ja, dat is eigenlijk een bord, dat is door stadsprins Mark II en de stadsjeugdprins Daniek ten eerste het afgelopen jaar neergezet. En we hebben eigenlijk een aanspraak met mensen bij Braam. En gaat het over Braam? Ja, het gaat stukje over Braam. Maar het gaat ook over de protestliedjes die de laatste tijd Romein de kop opsteken. Satire, werd gezegd. En wie gaan we daarmee om, met de satire? De Romeinen vinden het allemaal fantastisch. En we gaan even met een paar mensen spreken die zich het lot aangetrokken hebben van het behoud van Braam. En ook met degene die iets te maken heeft met die protestliedjes. Braam. Ja, het Ulenes. En een café die al jaren en dag bekend is. Hier in de Meulens. Want zo noemen ze dat. En ik heb vanmiddag bij mij zitten Rupke Verstappen. Rupke zeggen we Rob. Voor de mensen die hem niet zo goed kennen. En Hugo. Hugo, ja, we komen daar bij dicht, maar even bij Rob. Rob, ja. Het is al jarenlang een bekend verhaal. Dat, zo noemen we dan de eigenaar, een bumke ligt onder het verder bestaan van Braam. Ja. Het bestaat 111 jaar en we zijn al een paar jaar bezig met de eigenaar. Dat hij het wil omduwen voor hoogbouw of andere plannen. Ja, daar zijn veel buren natuurlijk niet blij met. Want, het aardes moest haaien, dat moest koesteren. Dit is de parel van Romein, dat moest opknappen. Dat moest zomaar alles omduwen. Is dat niet dan, dat is de exploitant van het hele gebeuren al meer dan 10 jaar. Dan gaat het 11e jaar in. Nee, dit is het 10e jaar. Oh, is het 10e jaar? Oké, ik dacht dat het al 11 jaar was. Ja, ik denk dat het al 11 is, maar dat moet natuurlijk ook. Nee, want, besteedt 111 jaar. ja, dat heb ik nog net begrepen, 111 jaar. Maar waarom gooit je niet bijeen en geef allemaal kapitalisten en koop het ding zelf van de people? Ja, we hebben hem al gezegd. En verkoop het. Ja, dat is niet de koopzitter. Ja, dat helpt op, hè. Is dat dwars liggen? Want ik begreep dat de Stichting Ruimte ook de voor gaat liggen om behoud van. Want dat is natuurlijk de enige beugelplek die we nog hebben hier in Romein. De burgerbaan is eigenlijk het belangrijkste. Het plein op zich ja, is geen net te verbeteren, wil ze zeggen. Ja, maar dat is niet bijvoorbeeld monumentaal. Maar een burgerbaan heeft wel beschermrecht. Stichting Ruimte. Dus dat is wel, ja, als geluk dan, dat de burgerbaan hierbij ligt. Want ja, dan besteedt ze toch wat sterker. Hè. Ja, maar goed, ik weet niet of een burgerbaan genoeg argument is om deze prachtige plek met nostalgie om die te behouden. Want er werd al zoveel omgeduwd en tegenwoordig. Ik zit regelmatig een foto op Facebook elke dag van eierpanden uit Romein. En dan denk je, god, waar is het gebleven? En wat dat betreft kan ik helemaal achter die staan, Rob. Maar dat weet ze ook van wie kunnen we dat in ieder geval zo lang mogelijk aan de gang rijden. Deze exploitant, ja, die werd ook een keer 70. Maar ik denk dat dat nog een jaar of 6, 7, 8 duurt. Dus ja, het kan zomaar zijn dat hij straks zegt, ja. Maar dat moet natuurlijk ook elan zijn. Hè. Kijk, hij heeft er met volle overtuiging ingestapt 10 jaar geleden. En die elan moet er wel blijven. En dan moet natuurlijk ook klandizie blijven. Want het kan ook zomaar zijn dat op een gegeven moment de klandizie wegblijft. En dat zelfs de kastelein zegt van, ja jongens, weet je wat, gele, breek het maar af. Ja, dat is het probleem hier niet. Ieder weekend is hij gaat het doen. De burgerbaan is bijna ieder weekend bezat. Je moet echt reserveren. Wil ze in het feest haaien of wil ze kunnen beugelen. En we hebben hier een spaarkas helemaal vol. We hebben 2 vastloosverenigingen. Spaarkas moet ook vol zitten. Dan zijn er ook zat die gewoon er met tussenuit. Maar dat is hier nog niet gebeurd. Dus dat is goed. Om te zeggen, die spaarkas dat helemaal vol. Dat moet gelijk werden betitelen. Ja. Maar je hebt een groot verenigingsleven, dat wil ze zeggen. Ja, er zijn 2 vastloosverenigingen, de Stadschade en de Uul. Ja. En we hebben een beugelclub, we hebben een dartclub, zeg maar. Hier komt heel veel mensen. En de hele week, ook jongens een weekje komen. Die jonge mensen komen ook allemaal hier. Dus eigenlijk is het ook een soort hoeskamer voor de hele week. Ja, je zusje elkaar, ieder weekend is het hier vol. En je wordt gelachen en nog gehoord. Ook is het nog goed horen. Het soort weekenboes is toch? Ja, ik wel, ja. Hier is gewoon eigenlijk een multiculturele functie van de week. Laagdrempelig. Ja, jong en oud komt hier. Leuke kastelein. Een leuke kastelein, ja. Ja, hij lacht nu, maar dat tussen de kamer niet. Maar geel is in orde. Dat is de basis, dat is de basis. Nou, dan heb je een gezet Hugo. Ja, Hugo doet dus onder een bepaalde naam. Ik wil dan zeggen, niet altijd even subtiel, maar dat is, doe liks dat subtiel, liks zo anders zo goed, begrijp ik.
heb je al een paar prachtige, mooie protestliedjes opgezet. Ja, klopt. Ja. Het eerste met die Chinezen en donders en weet ik wat allemaal, die werden als niet door, bij mij wel, als niet subtieler waren. En dan moet ik eerlijkheidshalve zeggen, dat ik dat niet zo echt zie, maar ik ben meer immers van knallen maar uit, hè. Ik vond het wel subtiel. Maar het is namelijk, kijk, het is satire en ik denk, als ze rekening moest gaan, dat ze mensen, ik wil geen mensen kwetsen, maar ik denk als ze rekening moest gaan met wat andere mensen denken voor de een of ander, dan denk ik dat ze... dat ze niks meer maken? Nee, daar kan ze niks meer maken en dan hield het op. Goed, maar dan doen zij het dan nu. Het is leuk voor de mensen die zeggen, hoe hebben die het eigenlijk over? De allereerste, hè? Dat was een verrassing. Dat wordt Big City, ja. Big City, en die werden ook door duizenden mensen bekeken. En nu kunnen de mensen nog nooit gezien via TV11 even kijken naar Big City. Wordt ter wereld dich auch kom, doet zo een metamorfose, SBOSsie in remuut. Schoon gelegen aan de roer, slechts gescheiden door een moer. Aan de ene kant de stad, vol met shoppende Chinezen die op zoek zijn naar de schat. In het outlet van een stad, ook de Russen zien die toes en van der Valk hield ze hoes. En Doriet en Jos van Rijen zien het dikke BMW over de kaden in de stad. Via het veld, het hazenpad, spullen vonnis door de play, de bus geneden de VVD. Voor een kroket of frikandel, dan is de keuze snel gemaakt. Dan geef ze niet naar Pietje Friet, want we willen authentiek. Bimia frietje met automatiek voor de kroket. Big City, Big City, Big City, I'm so pretty. Soms dan dingen gaan de die, de bocht, de peuter en berak, het Zwartboekplein, de kale kak. Pietje Moors, het is gedaan, du kent nu naar de kade gaan. Van der Zwant is steeds te bakken, een Pauling uit de Maas. Politiek gezien niet chic, maar de bestelling is uniek. Goed jasmijn, de rotte vis, bij de Limburger in de bus. Loop ik op het Münsterplein, langs Cupers en Fontijn. Ben ik op zoek naar de VND, maar dan breek ik mij de nek. Beloftes van het BMW, nou nu schiet mij hier maar lek. En de stad het langzaam bleek, donder schien het niet te snappen. Dat de burger in de stad steeds nog log moet blijven happen. Maar met de kun over de gruin lopen ze hier de city run. Nu heb je de indruk van een beetje van wordt eigenlijk verging. Dat is zich door iets ingegeven, Hugo. Wie bedoelt ze er eens? Ja, dat komt toch niet zo, maar het over zijn niet zo, komt ergens van de reis af, of heb je toevallig een schoon vorm gezien, of een minder schoon vorm. Dus ik kan toch wel eens een protestliedje maken. Nee, vertel op. We waren een nummer geworden, maar eerlijk geval. Dan hadden we nog meer likes gehad. Nee, hoe dan geen. Nee, ik heb dat vaker, ik wil me ook vaker gevraagd om zo te doen, maar ik vond dat nodig gewoon. Ik moet zeggen, maar dat stond dan ook in de krant, het is geen nieuws, maar we hadden aardig geslag op. En toen kwam ik gewoon op dat idee. En toen hebben we sfeer. Ik heb dat toen heb ik dat samen met Danny Hofman gedaan, die het ook gedeeld is, wel als teksten schreef. En met Diana, de worden bij. En toen hadden we nog meer gedronken, toen we de muziek af. En toen sting ik 's morgens op. Toen denk ik, heb je dat nu ingezongen? En toen had ik het er nog ingezongen. Ik denk, ja. En zo is dat gebeurd. Dat is spontaan. En ja, nee, maar dat wordt ook. En de tweede is ook spontaan. En nu dan de derde, ook voor Braam. Dat vond ik nodig. Dat vond ik echt nodig. Want ja, het is net wat Rob zei, die vind ik het gewoon. Maar ja. Maar goed, dan kun je met een derde, dat is dan de 3 op wieveel tijd? Op 4, 6 weken? Ik vond het zelf heel snel. Daarom mag ik nu 2 weken. En dan doe ik. Zo, je wacht 2 weken. Wacht, flikker op, de geest me niet vertellen, ik heb er nog een. Ja, doe het, dat is nuut. Dat heb TV11 wil nuut hebben. Nee, vertel. Nee, door een klein beetje tipje van de sluier. Gaat het over de stad, over een bijzondere persoon? Nee, het gaat over de, het gaat over de Maasbrug. De Maasbrug, oké. De raammakersbrug. Ja, zo gaat het wel. Ja. En over die Maasbrug, dat vuurt verder voor die komt verder. Ja, door de nog een muntje schrijven, ja. Dan zit ik de hele dag tot te schrijven. Dan komt van alles voorbij. Dus de kump gaat. Maar als het er maar blijft dan, dat ze dat er maar niet weggeet, dan komt er ook alles voorbij. Maasbrug zal altijd blijven. Ja, dat ook heet het om. Die Maasbrug moet blijven. Ja. Ik voel al natigheid. Ik heb de indruk dat we dus een beetje van nieuws gebracht hebben. Maar we kregen niet echt. En wanneer komt dat? Een week of?
Over 2 weken. Ja, ik wil het eigenlijk wou ik dat op de Dweiloven doen. Wou ik dat eigenlijk uitbrengen. Ik verzin een kijken wie we dat het beste kunnen gaan doen. Want ik wil eigenlijk wel... Ik vind dat wel een goed idee. De Dweiloven is de 16e geloof ik, of niet? Ja, dat is op de vrijdag, of niet? De Hingurgers in de Poolstreet, Dweiloven. 6 september. 6 september is de Dweiloven, dat is de volgende week al. Ja, maar dan moet ook een video op. Ja, waarom de Dweiloven? Du wilt ondersteuning hebben. Du wilt een soort gele hesjesclub hebben. Maar dan op je remuntjes. Blauwe hesjes. Ik heb nog een kwak blauwe hesjes liggen. Ja. Jo, zit wel in de naam op, maar dat mag je niet doen. Dat waar ik het, de blauwe LVR. Dat zal niet. Maar de blauwe hesjesclub. Lied voor Remun werd het dan. Lied voor Remun. Ja, nou klopt. Lied voor Remun. Ja, geweldig. In plaats van lees voor reden, dat ken je ook natuurlijk. Ja. Oh, oké, maar dan snap ik al de link. Dus als het een soort protestliedje werd door de burger van Remun. Ja, maar ik denk dat ze de burger moeten oproepen. En ik denk, ja, voor de video, ik heb er erbij doen. Ik denk, moeten we alleen nog een plek verzinnen. Hoe groot... De mer is het Kremlin van Remun. Maar als het over Remun gaat, protest, ja, ik ben al met aan denken. Blauwe hesjes. Ja, laten we het doen. Ja, dat is dat. Ja, bij deze toch eens tv. Doe een oproep. 6 september, wie laat? Want de Dweiloven beginnen om 8 uur of zo gaat, of niet? 9 uur. Nou, dus dat betekent 7:30 is het nog leeg, 6 september. Dus dat gaan. 7 uur. Ik roep iedereen op. 6 september om 7 uur op de markt. Hesjes, blauwe hesjes liggen er allemaal. Nee, blauwe hesjes liggen er, maar je moet dan eerst even in de groep gooien. Hè? Ja, goed man, de groep. 6 september, 7 uur, videoopname, Henk-Jan Bilman. Alsjeblieft, Remun, kom. Maar we hebben dan ook een stukje van het liedje, met ook Ute Koker van Dichtkum en nog 2 mensen die toevallig 2 glazen limonade gehad hebben. En dan ga je gewoon voor Braam zingen, maar dat is een heel serieus liedje. Ja, ik vond het nu. We kijken even naar Braam. Ja, die Braam, deze groep mag niet verdwijnen. De bugelbare historie, dat maakt toch alle mensen blij. Ja, die Braam, teken nu aan dit moet blijven. Want zonder Braam is onze stad toch niet compleet. De projecten die blijven verzaken, de bewoners die spreken nu aan. Rob Verstappen die vroeg ons signalen, hoe ze melkers die klooien maar aan. De straten die werden vernacheld, stadsmuren die werden verboend. Gemeente nu weer toch eens wakker, en stopt toch de slopers van nu. Ja, Remun, die stad mag niet verdwijnen. De herverdeling en het plan, daar klopt toch helemaal niets van. Ja, Remun, dit is zo nemens te beschrijven. Deze groep moet blijven, omdat rechtvaardigheid bestaat. We hebben nu vandaag al 2 van de 3 filmpjes laten zien. Ja. En nu die dan denken, ja god, ik wil dat morgen naar het kanaal kijken. Dan kijk ik vooral naar TV 11. Ja. En als je denkt, ik wil naar het kanaal kijken op Facebook, wie verschillende mietjes dat gebeurt op. Maar ik ben zo benieuwd naar dat 4e. Dus we hebben afgesproken dat we dus op vrijdag 6 september om 7 uur op de markt lui werden ontvangen die samen met of zonder een blauw hesje, maar dat gaat allemaal gebeuren. Midden en het grote spektakel voor het 4e protestliedje over de Maasbrug. Maar niet alleen over de Maasbrug, maar nu denk ik net, want hij de voor Braam. Want eigenlijk die mensen die de petitie hebben getekend, die ik mich dat die ook dan door naar de mer toe kunnen. Of motten. Dat moest toe oproepen. Kameraad? Alle mensen wat de petitie al getekend hebben en wat nog meer gaan tekenen, petitie Braam op internet. Kom naar de markt met het Dweiloven om 7 uur. Live werd het opgenomen. Het 4e liedje. Deze meneer hier links van mij.
En ik probeer me sterk te maken natuurlijk. Ik kan dan wel doen code en Olaf. Of die niet live bezig zijn op de markt. Als die maar een stroomkabel hebben. Is er soms iemand zich op de markt in een stroomkabel heeft, behalve donders. Dan zou ik zeggen, meld u dan even bij het comité Red de Maasbrug. En als je wilt kijken naar Bankenbedrijf, kijk je gewoon op woensdagavond naar TV11. Want daar zit je zelf. En we zien dus weer de volgende week.